Suriname is niet bespaard gebleven van de gevolgen die het COVID-19-virus wereldwijd teweeg heeft gebracht. We zijn daarom enorm blij met de vaccins uit China om de verspreiding aan te vechten. Dit zegt gezondheidsminister Umar Ramadien. De minister nam de vaccins gisteren symbolisch in ontvangst op de Johan Adolf Pengel luchthaven. Which has been approved by the WHO. And this is a result of the strengthening of the diplomatic relation between the Republic of China and the Republic of Suriname. And we are very happy because, as you know, the COVID pandemic has led to an enormous burden on the healthcare system all over the world. Also in Suriname, we have not been saved and spared by this virus. We have already passed two waves. We are now in the middle of the third wave. And the only, as you can see, the only solution also is the protection with the vaccine. So we have already vaccinated 190,000 Surinamese people with the AstraZeneca vaccine. Now we have another option as a result of the success of the negotiation between Suriname and China. So this vaccine will also contribute to the declining cases in Suriname, to the protection of the community, and so that we can relive our lives. Ramadien zegt dat het vaccineren zal bijdragen om de verspreiding van het virus tot het minimum te beperken. De delegatie die aanwezig was bij de ontvangst van de vaccins bestond uit vertegenwoordigers van het Wanika ziekenhuis, de Chinese ambassade, de Nationale Assemblée en vertegenwoordigers van het Chinese bedrijfsleven. De consulent van de Chinese ambassade in Suriname, Ren Hongyang, zegt dat de vaccins hun nut zullen bewijzen in de strijd tegen het virus. It's highly appreciated that the two governments and the local Chinese community has cooperated to do that. And the coronavirus is still wreaking havoc in Suriname. No one can stay immune from the crisis, and we are all in this together. These 100,000 doses, Sinopharm vaccines donated to Suriname, delivers the Chinese President Xi Jinping's commitment of making Chinese COVID-19 vaccines to the global public good. Hongyan zegt dat het Sinopharm-vaccin zal bijdragen een grote stap vooruit te maken naar het nieuwe normaal. Dit zal meehelpen de band tussen de twee landen te verstevigen. De consulent zegt dat China hard heeft gewerkt om het vaccin te produceren en beschikbaar te stellen voor andere landen.